Sascha, wat is voor jou toch het jaar weer goed begonnen? Ja, heel erg goed. Ik moet eerlijk zeggen dat vorig jaar ook een heel goed jaar was. Maar het gaat nu supergoed eigenlijk. Ja, ik ben verliefd. Een heleboel zeggen dat is weer de oude Sas. Ik ben nog steeds dezelfde Sas. En dat ik een uitstapje heb gemaakt naar een ballad betekent niet dat ik veranderd ben. Maar het is wel weer een heel blij, vrolijke meezinger ook dit keer. Ja, want over jouw liefde gesproken, dat zit al heel lang heel goed, hè? Ja, wij zijn dit jaar 6 jaar getrouwd en 7 jaar samen. Dus ik ben blij dat het goed gaat. Ik heb natuurlijk een scheiding achter de rug. Was ook een mooi huwelijk, maar anders. Maar ik ben heel erg verliefd nog steeds. Erik is ook zanger en hij wilde een duet met mij opnemen. En hij stond op mijn stoep. En ik was eerlijk gezegd wel meteen op slag verliefd. Dus ik heb er alles aan gedaan om hem nooit meer te laten gaan. Ja, want ik kan me nog als de dag van gisteren herinneren dat jullie samen in een jacuzzi zaten in Turkije. Wat was dat leuk. Ja, toch was dat gaaf. Ja, toen hadden wij nog maar net verkering. En het was de eerste artiestenreis, daar waren jullie ook bij. En wat hebben we toen gelachen in de sauna. Ja, klopt. Voor een nieuwe single ben ik altijd wel zenuwachtig. Bij mijn oude singles weet ik dat er een deel fans is wat hem al kent en wat er meezingt. En een nieuwe single is toch de kennismaking met een nieuw liedje. Dus ja, ik vind het wel heel spannend. En als je een nieuwe single hebt, laat je die dan nog aan mensen horen om te peilen op wat ze ervan vinden? Ja, dat doe ik heel bewust. Voornamelijk mijn ouders, die natuurlijk al mijn hele carrière meegaan. Die laat ik altijd mijn single horen. Erik is voor mij een graadmeter. En als de kinderen hem vrij snel meezingen, dat is voor mij ook een goede om te weten dat het wel een goed liedje is. Dus ja, ik laat het wel aan mensen horen. Tot slot, je hebt het net over die liefde gehad. Erik, hij was vroeger zanger, maar hij heeft zich nu volledig op jou gestort, hè? Ja, nou het begon allemaal met volledig op mij. En ik moet je eerlijk zeggen, soms ben ik een ongeleid projectiel, dus ik heb het wel een beetje nodig. Maar hij werkt ondertussen bij Frank van Etten Entertainment. Ik moet je eerlijk bekennen dat het wel zijn ding is. Doordat hij zelf in het vak heeft gezeten en al jaren met mij meegaat, kent hij het vak goed. Dus hij is nu boeker, manager, planner, rechterhand van. En dat vindt hij onwijs leuk om te doen. En de man achter Sascha Brouwers. Hij blijft altijd de man achter Sascha Brouwers.